De Stem van Jong Nederland, vroeger bekend als Op weg naar het Lagerhuis, is de grootste debatwedstrijd van het land. Dit jaar doggen zowat 200 scholen uit heel Nederland mee. In januari, februari en maart binnen de provinciale voorrondes en de beste teams gaan het rond naar de landelijke finales in Rotterdam. De debaters van Dokkenga College HAVO-VWO wonnen in het provinciehuis in Ljouwt de Frieske voorrondes. En door dit succes gaan ze terug naar de landelijke achtste finales op 3 maart in Den Haag. Een mooi podium voor de jeugd uit Friesland om de jeugd uit Friesland te vertegenwoordigen en haar een stem heren te laten. 2 debaters van het Dokkenga College ben hier in de studio, Verre en Mirte. Welkom allebei. Je had dus de voorrondes won in het provinciehuis in Ljouwt. Verre, begin ik bij jou. Je bent als het goed is, maar een club van 10 studenten. Uw team bestaat uit 10 inderdaad, maar eromheen hebben we nog heel wat meer. Uiteindelijk ben we maar een stuk of 20. Oké. Dat is dus echt om te oefenen en om echt in hun te debatteren steeds maar. En ben eigenlijk wel al je wat motiveerd en heel enthousiast. Dus dat helpt natuurlijk wel als de voorbereide mast van zo'n debat. En die 10 tot 20 personen, die ben al je van Dokkenga College? Ja, klopt. Ja. En hoe ben je bij elkaar gekomen? We hadden al je voor iets vak Nederlands, maar we voor SE moeten wij debatteren. En hadden onze Nederlands docenten vragen van hey, er binnen toernooien voor debatteren, wij zullen dat je hem er heel veel passie in ha en ik wil gewoon echt leuk vinden en het echt heel goed kennen. Wil je hem daar ook uit van? En zo ben we hier teruggekomen. Dus zo eigenlijk. En zo zit je meer. Ja, ja wat leuk. Hey, en Mirte, je had dus mij die provinciale voorrondes in Ljouwt. Ja. Hoe zegt die daar eruit? Eigenlijk echt vol mij debatten. We hingen 3 stiks. We vanaf Janus betiert, oren jochen moesten we komen. Dan wordt er wat verteld hoe de dij en we er wat bezig vaststeld. En zo begint wat mij debatteren. We hebben mij 4 squalen in totaal, inclusief us. En het is elke squale debatteren. En de squalen maar de meeste punten. Die gaan dan tro, die spelen die finale. En zo hebben we die dus won. En dan zei het voor jou het onderdeel. Dat zijn verschillende soorten debatvorming. Voering. Wat zijn die soorten? Als het een vast roldebat, dan had ik maar 1 squal is vaderstelling, een andere squal is zinnenstelling. We hebben 1 op 1 debatten. We hebben 1 leerling van de ene squal, 1 leerling van de andere squal, action ook beginnen. En dan hebben we nog een 360 graden debat, waar troost 2 keer in die 10 minuten tijdens het debat wisselt van kant. En maast alle 4 onderdelen beheersen of kist kiezen? Nee, maar wel alles dwaan. Oké, en als ik dan naar deze verder, wat leidt hij het beste? Dat is natuurlijk per persoon anders. Ik haar alle 3 ik dien. Dus 1 op 1, dat is natuurlijk, er wordt iemand uitkozen uit het zien van uw team. En Meert en ik hebben beide zo'n vorm dien, maar lang dat iedereen dat had. Maar de vaste rollendebatten, die lezen me het best. Gewoon omdat we dan standaard dezelfde kant hebben, dezelfde stelling. En dan kun je er kijk wat makkelijker en beter erin zitten dan bij een 360 graden. Waarbij je 2 keer van kant wisselen. Dan moet je natuurlijk heel bot van mindset verrooien. En 1 op 1, dan mag je echt alles zelf doen. En bij zo'n fast rollerdebat, dan kun je eigenlijk op je orenteamgenoten steunen. En dat is ook wel heel fijn. Want en die stellingen, die wist dan van tevoren, die kies wel wat voorbereiden? Of dat niet? Ja, zeker. Okay. Ja, alle stellingen hebben heel lang voorbereid in. Dus dat scheelt hem wel weg. Oké, en Mirte, als nou bijvoorbeeld, daar ben ik aan zelf altijd heel benieuwd naar, als dan in debat bent en iemand had een stelling die het echt dien principes in gaat of zo, hoe reageert ze dan? Wist dan heel boos of zij had dan wist fel, wil ik het zo zeggen? Als ik bijvoorbeeld echt in een stelling ben of ik vind het inderdaad interessant, dan ken ik wel wat, dan doe ik er wel feller op als een stelling die me inderdaad minder interesseert. Ja. En kies een voorbeeld van zo'n stelling, Jan? Hing je hem dat in jou bijvoorbeeld? Wie er een moment als tijd is, oh nee, je kon echt in omdat ik nou mijn stem jij litten wil? De bubbel zou bijvoorbeeld weer een stelling over social media, waarvan ik dan denk van de mat inderdaad meer hoe jij het worden. Of een stelling dat jongeren bijvoorbeeld meer in de politiek en betrokken moeten worden, daar koe ik me wel goed in vinden. En dat is die stellingen die ben nou komende weken oors dan dat je hem zou oefenen van jou natuurlijk. Of nee, dat hetzelfde? Het zijn dezelfde jongenstellingen. Ja. Oh, dus dat is wel heel fijn in de voorbereiding eigenlijk. Ja, klopt. Oh, maar de provinciale debatten steeds maar ga je nog 2 stellingen extra. Dus wij hier nog 2 provinciale stellingen in het Fries. Ja. Dus dat verhoort het steeds maar per voorronde steeds maar wolven. Dus elke provincie had dan
2 orenstellingen. En je gaat nou komende weekend naar Den Haag. Dat winnen 8e finales. Daarna komen de kwartfinales, denk ik. Ja. En wanneer ben je dan een landelijke finales? Op 11 april. Dus dat gaat vrij snel. Ja, dat is een maandje Dus later. als je hem nou de 8e finales haal je kwartfinales, hele finale, dan haal je hem druk een maand. Ja, absoluut. Ja. Ja. Oké, en puur even wat oors, maar de gemeenteraadsverkiezingen komen er rond. Je bent nou van Friesland de stem van Friesland, nou voor u even. Ja. Ben je hem direct mee bezig op school, met de gemeentepolitiek? Ga je hem daar iets in de debatclub, ga je met een beetje oer of helemaal net? Eigenlijk, net zo volle eigenlijk. Nee. Ik ben er dan benieuwd naar, want ik riet je dan heen en dan zie ik al die boeren en dan denk ik, ja, ik ben benieuwd hoe de jeugd dan met de gemeenteraadsverkiezingen bezig is. Ja, nee. Van squallen komt er sowieso eigenlijk niks. Nee. Maar je bent waarschijnlijk ben aan het stemgerechtigd. Nee, Klopt. Maar dat is dus echt wat de stem van Jong Nederland steeds maar een beetje activeren wil. Want ze merken zelf ook heel veel dat jongeren gewoon lang net zo geïnteresseerd zijn in de politiek. Dus ja, door echt te debatteren en te merken van het is echt belangrijk dat wij echt uw stem jaren litten. Dus je bent een groot voorbeeld van Friesland eigenlijk. Ja, op die manier ja. Op die manier. En wil je hem letterlijk met mij debatteren dwang in? Vind je laat je hem passie hier echt? Weet ik net. Ik vind het wel heel leuk, Ja. maar ik weet net of ik er letter echt wat mij een carrière zou willen beginnen. Nee. Maar ik vind het op het moment wel heel leuk om te doen. Ja, want je bent volgens mij een hele leuke groep mensen bij elkaar. Binnen nou dezelfde zie je mensen die naar het provincie gaan. Gaan die eigenlijk alle zie je naar Den Haag? Ja, we zijn hetzelfde team. Dus je bent een grote teamoverwinning de Hellium Comedy. Dat is al het plan. Ja. Zeker. En de hele finales, waar ben die? In Rotterdam. In Rotterdam. En die ben dan deze maand eigenlijk nog? Nee, april. Oh, de hele finales. En de hele finales is in april? Ja, Ja. beide. Ja. De 8e en de kwart, die binnen dus komende vreed. Ja. En dan hebben we de halve en de normale finale, steeds maar de echte finale, die houden we dan op 11 april in Rotterdam. Dus je krijgt een paar drokke weken in het Ja. En uiteindelijk met de prijs naar huis natuurlijk. Ja, dat zou heel mooi zijn. Ja. Heel erg bedankt voor je tijd en van je komst naar de studio. En heel veel succes in Den Haag komende week. Ja, heel erg Bedankt.